Het was wel heel erg wennen. De eerste keer vond ik echt wel heel spannend. Maar ik had ook wel al steeds aanmoedigingen gehoord van je hoeft niet te wachten tot het perfect is en je moet het gewoon gaan doen en het went vanzelf. Dus dat heb ik ook wel te harte genomen. Dus toen ben ik het ook wel gaan doen. Met haar filmpjes bouwt Marlies haar kanaal Kwilt Inspiratie op YouTube. En ze heeft al bijna 2000 abonnees die ze van alles leert over quilts maken. Die video's worden heel goed bekeken. Wat is eigenlijk het verschil tussen patchwork naaien en quilten? Dat is een vraag die mij heel vaak gesteld wordt. En daarvoor pak ik er eventjes een quilt bij. Ik heb zelfs wel eens gehad dat iemand me aansprak en vroeg of ik diegene was van die quiltfilmpjes op YouTube. Dus dat was wel heel erg grappig. En sowieso heb ik wel het idee dat mensen mij ook op YouTube vinden. Ook wel eens dat mensen mij een vraag stellen en dat ze dan vragen van of kan ik dat op YouTube terugvinden? Heb je daar wel eens wat over verteld? En hoe je dat doet, laat ik je zien in de video. Maar wat je daarvoor moet weten is dat je het ondertransport uitzet en een speciaal voetje gebruikt voor quilten uit de vrije hand. Nu dat kanaal er eenmaal is, lijkt het alsof het allemaal vanzelf ging. Maar zo is het niet. Meestal duurt het een tijdje om je draai te vinden voor de camera. Ik heb al heel lang nog die drempel gehad, dat ik merkte dat ik eigenlijk nog steeds niet heel blij werd als ik mezelf terugzag. En toen ben ik ook jouw cursus gaan volgen en dat heeft mij ook wel heel erg geholpen. Omdat ik nu wel beter weet hoe het werkt met licht en hoe je het beste kunt gaan zitten en dat soort dingen. Dat geeft me wel heel veel houvast en wat meer zelfvertrouwen ook bij het maken van de video's. In patchwork quilts worden vaak vierkantjes gebruikt, zoals bijvoorbeeld in dit blok. Een waardevol verhaal voor een video rolt er bij niemand vanzelf uit. Daarom heeft de videovakvrouw handige invulscripts. Wat helpt jou om je video's snel en efficiënt op te nemen, Marlies? Nou ja, sowieso ook de scripts natuurlijk. Tegenwoordig werk ik ook met autocue. Dus dan schrijf ik van tevoren een script en dat neem ik dan op de autocue en dan kan ik het oplezen. En dat helpt mij heel erg om tekst vast te zijn en niet te veel af te dwalen. Want als ik één keer begin te praten over quilten, dan kan het nog wel eens zo enthousiast worden dat ik alle kanten op ga. En dan is zo'n script gewoon heel handig. Er zijn heel veel verschillende naaimachines te koop. Maar welke is nou het best geschikt voor wat jij ermee wil doen? YouTube is niet het enige dat Marlies doet aan marketing. Maar ze merkt wel verschil tussen de video's en teksten en foto's. Ik schrijf ook blogs en ik heb ook natuurlijk foto's op social media of zo. Maar in video kun je natuurlijk heel goed echt laten zien wat ik aan het doen ben. En heel goed ook meteen de uitleg geven met de materialen erbij. Precies laten zien hoe het eruit ziet. Dat is gewoon heel erg makkelijk. Je wilt een quilt gaan maken, maar hoe pak je dat aan? In een marketingvideo geef je niet alleen handige tips. Mensen moeten ook weten van wie de video komt. Hoe stel jij jezelf voor op video, Marlies? Mijn naam is Marlies de Vries van Kwilt Inspiratie en ik geef online quiltcursussen. En ik, ik weet het niet. Ik lees het altijd van de autocue af. Mijn naam is Marlies de Vries van Kwilt Inspiratie en ik geef online quiltcursussen waarin Zodat jij de beginnersfouten die in het begin zoveel frustratie kunnen veroorzaken, kunt overslaan en meteen hele mooie quilts kunt maken. Ben je niet bang dat mensen met je gratis informatie gewoon je cursus niet meer nodig hebben? Nou ja, mijn cursussen die zijn natuurlijk nog veel uitgebreider. En dan gaan we ook echt samen quilts maken. Dus dat is echt wel een verschil. Op YouTube heb je allerlei losse tips. Daar kun je al wel iets aan hebben, daar kom je een stapje verder mee. Dat is al heel handig. Maar als je echt een quilt wil gaan maken, dan is het gewoon heel fijn om aan de hand meegenomen te worden en stap voor stap die quilt te gaan maken en die uitleg daarbij te krijgen. Marlies, heb je nog een tip voor ondernemers die ook meer met video willen doen? Ja, gewoon beginnen. Want voor iedereen is het spannend in het begin en het is altijd gek om jezelf terug te zien. En op de een of andere manier lijkt het bij jezelf altijd minder professioneel of zo dan bij een ander. Maar dat is helemaal niet zo. En mensen vinden het gewoon leuk om je te zien, die willen jou ook graag leren kennen. Dus je mag ook gewoon jezelf zijn op video en zeker ook op YouTube. En dat je het eng vindt in het begin is ook helemaal niet erg, dat hoort er gewoon bij. En als we willen gaan quilten, wat kunnen we dan nu het beste doen? Als je nog helemaal niks van quilten weet, dan zou ik eventjes de snelcursus Patchwork downloaden. Die staat op mijn website www.marliesdevries.nl. Die kun je daar gratis downloaden. En dan ga je echt de eerste beginselen van het patchwork naaien en het quilten leren. De link naar het YouTube-kanaal van Marlies, Kwilt Inspiratie, vind je bij deze video. Abonneer je meteen op haar kanaal voor de beste quilttips. Of kijk verder naar andere ondernemers die ook voor YouTube kozen als marketingkanaal.